Goedemorgen. De tekst van vandaag is Jesaja 41, vers 1 tot 29. Ik lees vers 8 tot 13. God zegt tegen zijn volk: Israël, jij bent mijn dienaar. Ik heb jou uitgekozen. Je stamt af van mijn vriend Abraham. Ik heb je geroepen. Ik heb je weggehaald uit verre landen. Volk van Israël, jij bent mijn dienaar. Ik heb jou uitgekozen. Ik heb je nooit in de steek gelaten. Je hoeft niet bang te zijn, want ik ben bij je. Je hoeft geen angst te hebben, want ik ben jouw God. Ik zal je helpen. Ik zal je sterk maken. Met mijn hulp zul je de vijanden overwinnen. Alle vijanden die jou haten, zullen spijt krijgen. Al je tegenstanders zullen diep vernederd worden. Al je vijanden zullen verdwijnen. Je kunt ze wel gaan zoeken, maar je vindt ze niet meer. Want er blijft niets van hen over. Er blijft helemaal niets over van de vijanden die tegen je gevochten hebben. Ik ben de Heer je God. Ik hou je vast. En ik zeg: Israël, je hoeft niet bang te zijn. Ik zal je helpen. Stel je voor, een karavaan vol beladen dieren, onderweg naar Egypte. Juda zoekt bescherming, maar niet bij God. Ze willen vleierij horen, geen waarheid. Vertrouwen op hun eigen plan en zoeken een sterke bondgenoot. Komt het bekend voor? Doen wij niet vaak hetzelfde? Maar Jesaja zegt: redding ligt in rust en vertrouwen. Zie je dat voor je? Deze adventstijd mogen ook wij uitzien naar de Heer. Gelukkig wie op hem wacht.